props voor de huisrokken. En de Watska busy rock. Mensen praten serieus, maar ze weten van geen ene kanker wat gebeurt. Maar er gebeurt veel, serieus. Komen die vocalen nog, hoe moet ik beginnen? Je bent een shit, kijk dat soort, maar je weet niet wat's gebeurd, wat's gebeurd. Je bent een MC dat grond, maar je komt niet op de grond, op de grond. Tot de grond. Je bent een MC, een crown, maar je weet niet wat is nieuw, wat is nieuw. Wat is nieuw? Je bent een shitbag zonder cloud en je bent niet body. Vieze Freddy is helemaal kapot. Vieze Freddy, alsof je dat niet wist. En ik drink tot de motherfucking fles leeg is. Het past niet cool als ik 4 flesjes in bezel. Dan ben ik vast tango. Voor shizzle, je lacht, maar ik maak hier geen motherfucking grappen. Dus uit mijn pik, je kan een lauw biertje tappen. Staat te spacen, maar ben niet van Star Trek. Ook geen bassa-bas, maar ik breek wel je nek. Komt alleen uit mijn achterste. Moeders met dochters, ze verachten me.